wil die cube. Ik wil die toren stuk maken. En... Nee, het lukt geen eens. Kom hier, kom hier. Jij bent, jouw beurt. Geen. Bam. Yes! Ik kan er niet meer met me. Boom! Hé, mijn game is aan het stoppen met laggen. Dat is beter. Kan ik nog... Wat was mijn game... Oh, mijn game is aan het laggen voor geen... Hey, het is oké. Het is oké. Het is oké. Oh mijn god, moet ik dat allemaal erin doen? Jij moet eruit! Jij bent een foute! Dat is niet goed! Well done. Remember, the Aperture Science Kom Bring Your hier. Daughter to Work Day is Jij the bent perfect time fout. to have her tasted. Sorry, maar jij bent fout. Jij moet dood. Dat is eigenlijk niet echt aardig. Sorry. Maar je moest eruit. Ik heb gewoon gesnapt. Ben jij goed? Nee, jij bent niet goed. Weg! Oh mijn god. Wat kan jij allemaal aan, joh? Tikzak. Ja, gesnapt. Ben jij goed? Ja, jij bent oké. Oké, laat maar. Jij bent niet goed. Eruit! Ik kan hem niet eruit halen. Ja, jij gaat met mij mee. Idioot! Wat? Jij ook al? Oké, doei. Doei. Gevettels. Oh mijn god, waarom is mijn game? Ik heb de game maar... Als ik mijn menu opzet, dan doet hij het ineens. Ben jij goed? Nee, jij bent dom als een dikke. Ik moet jou eruit gooien. Sorry. Het moet van Aperture Science. Oei. Nu moet ik jou gaan teleporteren. Nu moet ik mezelf teleporteren. Dan moet ik die nieuw pakken. En deze moet ik... Waar moet ik? Ik zie. Jij bent ook niet goed. Er is maar één cube die oké is. En jij moet er ook niet uit? Jullie zijn duivels. Doei.
Deze map is zo laggy. Ik wil iets erin gooien. Het gaat mijn game crashen, maar... Wacht. Om mijn game niet te... Holy shit! Oh mijn god, dat lagt mijn game. Oké, gooi er nog één. Misschien helpt dat. Bam! Ja! Dat werkt. Wacht, jij moet er terug in. Jij bent de goeie. Ja, jij bent de goeie. Wacht, ik moet even kijken. Woep! Ren! Mijn game gaat laggen meestal. En dan moet ik... Doei. Doei. Ik ben weg, ik ben weg, ik ben weg. Oh. Hoe ziet... Oh mijn god, dat is cool. Dat is echt cool. Viel? En hij viel erin. En er gebeurt niks. Sorry. Doei doei. Hey, mijn game doet het ineens. En mijn portal gun is ineens een... Mijn portal gun is ineens een... Mijn portal gun is nu een granaat.
fucking dit? Waarom spreekte ik net Engels? Moderators. Moderators. Wacht, wat? What the fuck? Toppetje. Welkom in mijn vuilnisbak. Welkom op mijn vuilnisbak. Gooi je granaten in, dat mag. Welkom in mijn kattenbak. Mijn game gaat crashen. Doei doei. Oké. Ik heb eigenlijk een nieuw kanaal. Nee, nee, nee. Nee, nee, nee. Nee, nee, nee. Badabap. Ik heb deze spel gekocht, dus het maakt toch niks uit. Zullen we het eigenlijk spelen? Iedereen die niet Deltarune kennen. Dit is Deltarune. En het is super klein. Ik weet hoe je hem groot kan maken, maar ik wil dat niet. Can we play, please? Ja. Doe de bakkerij nou. Doe de bakker. Doe de moonwalk. I wanna get that food. Get that food. No. Okay, I guess. Okay, I guess. Okay. We krijgen time you take. Ik heb een geluid, zeg. Bye. Thanks. Zoek een diamond was added to your items. Bye. The head donut was added to your items. Go fuck yourself. Greetings, gentlemen. May we interest you in a Lancer cookie? Oh, precies, to go and kick in your ass. It's mere 40G. No, you can buy from us. Don't pass, dumbass, it's for a good cause. Let's just buy one, Chris. Why am I making this irritating voice up? Okay, but can you just gulp like this and then... Yeah, greetings, gentle clowns. May we interest you in a Lancer cookie? I'll proceed to kick in your
should we split this jelly donut? It is not a jelly donut. It is. I'll take the blood and you'll take the skin. If I may ask, how does the donut fit in your plan? Alright, our real plans. I'll get